Dag lieve collega strijkers, mijn naam is Raresh Mihailescu. Ik ben cellist van het Philharmonie Zuid-Nederland en ik spreek jullie toe vanuit onze prachtige muziekgebouw hier in Eindhoven. Ik werd gevraagd om jullie eventjes toe te spreken en misschien een beetje te motiveren in deze nogal gekke tijden. Wat mij overeind heeft gehouden is toch wel de muziek en mijn instrument. Ik ben toch wel geschokt door ineens stilstaan van alles. En na een tijdje begon ik weer naar binnen te keren en te zoeken wat mij echt voldoening geeft, wat voor mij belangrijk is. En ik vind steeds meer dat muziek en mijn instrument mij zoveel troost biedt. Dus ik wil jullie ook eventjes uitnodigen om met mij iets samen te gaan doen. Ik heb een heel mooie melodie meegenomen van de Poolse componist Wojciech Kilar. Het is een klein stukje van een soundtrack van Portrait of a Lady, een film uit 1996, als ik me niet vergis. Wat ik ga doen, ik ga het een keertje voor jullie voorspelen. Kun je beslissen of je het mooi vindt of niet. En dan later ga ik gewoon de begeleiding spelen. En dat geeft jullie de kans om met mij samen gewoon dit liedje Twilight Cellos te spelen. Het is ook fijn om misschien een paar technische tips te geven voordat we beginnen. Het liedje is in A-klein, La mineur. En omdat het zo'n mooi lyrisch materiaal is, probeer ik technisch om de lijnen zo lang mogelijk en mooi te maken. Dus dat houdt in dat de strijkwisselingen heel gesmeerd zijn, niet hoorbaar. Dat de vibrato eigenlijk doorgaat. Dus bijvoorbeeld als je een toonladder neemt, kun je daarmee oefenen. Willekeurige noten uit de toonladder van A-klein zullen jullie mooi in het sfeer brengen. Oké, ik ga hem een keertje voor jullie spelen. Leuk, hè? Het is toevallig op mijn pad gekomen van een vriend uit Amerika. Die zei, goh, ik luister naar allemaal muziek in deze tijden. Maar dit lijkt me voor jullie iets geschikt, de cello's. Maar het is niet alleen maar voor cello. Ik kan het ook op een viool, op een altviool, zelfs op een contrabas spelen. Oké, zullen we eventjes samen proberen? Ik ga dus de begeleiding spelen. Kwart metronoomcijfer is
50. En dan wens ik jullie veel plezier en succes hiermee. Ik ga aftellen. 1, 2, 3, 4. Dank jullie wel.